Nou, ik had een jaar of 6 had ik dit nou. En mijn vorige hobby, het oude crossen, dat had me dit tot leven gebracht. Dan reed in Chamar, een thuiswedstrijd, want ik kom uit Rieken van oorsprong. Als je reed in een sled, nou ja, dat kan gebeuren nou. Maar ja, dan mag je de hand van de stuur aan, ik hou de hand van het stuur. En dan zei de dokter dat het gebeurt. Nou, we zitten in de crossen heel lang en dan gaan we naar het zuiden toe. Nou, dat weet zelf, een tentje mee. Ja, een licentje voor een man, dat lukt ook net. Dus een leger tent mij. Dan had ik de tent gekocht. Dus zei die man uit de plaats van, daar zit ik een zakje met kleding bij. En die maakt mij. Die kleding net mij. Tent ik net mij. Ja, dat mij dan met die kleding. En zo is begonnen te rollen. Dan hebben we van de luchtmacht hebben we de grote overjassen. Nou, dat wordt dagelijks naar broekt. Dus ik ben gewoon volle stof van ja. Dat is gewoon in mijn sfeer. Heel leuk woord. Word ik in toneelbroek. Hartstikke een mooi woord. Het is de Geert komt in de wurg. Nou, dan hebben we hier nog wat van de Corps Mariniers. Dat is hartstikke een mooi woord. Complete pakken. En dat vind ik weer op de beurzen. En wat vind je zo mooi aan het woord? De verhalen die erachter zitten van de veteraan en de Joodse soldaat, wat die beleefd had en beleefd hij zelf nog. Want hoe kruist er die verhalen te jaren? Van de veteraan op diverse beurzen waar ik staan, in het Harde en in Bedum. Staan ik hier militaire man. En daar komen gewoon de veteraan bij die en die vertellen hun verhaal. En dat is zo pakkend in dat. En dan krijg je zelf ook een binding mee. Dit pak dat wordt vreed droegen door de veteraan. Die had hem aan. Want dit is Canadees, Nederlands, het wollen pak. En die man die had het zelf net aan. Hij zei zo'n soort pak al. Een battledress. Dat heb ik zien aan het kwarte jasje. Dit is een squalgebouw. Dat is Sanje Vlien ophouden als basisscholen. Hier een basisschool Moskeuflapper. En ja, de gemeente die hier te keer en ik had maar op mijn naam. Als staan van het dorp. En dat vond het dorp ik wel redelijk mooi en goed. Want de keerst rond wel broeken. Ja, als dan wat om je heen is jost en dan wordt het wel wat aan de krabbe kant. Maar we vinden het altijd wel op wat punt. Ik ren vreed zelf ik mee in de veteranenclub. Ik ga een rolstoel van me en er zit een veteraan in, die kan net meer rennen, die komt uit Canada bij. En dan ben je lid van zijn club en dan wil je gewoon vragen, wil je mij doen? Dat doe je voor de veteraan. Wat er toen gebeurd is, dat gaat in mijn hol om meteen van, dat maakt net weg. Laat het maar gewoon zoals het is en ik hoop dat wij vrede krijgen in deze wereld.